Hoe zelf zeilringen in tendoek of zeildoek inslaan. Zorg voor een zeer harde, onbewegelijke ondergrond als basis, bijvoorbeeld beton. 2. Plaats hierop de stempel met de vlakke zijde naar boven. 3. Neem de kogelstift met de grote ronding naar beneden gericht en plaats deze op de vlakke rand van de stempel. Sla vervolgens een gat in het zeildoek. 4. Draai de stempel om met de inkeping naar boven. 5. Positioneer de kraagring op de stempel met de opstaande rand naar boven. 6. Leg het doek over de kraagring en plaats de vlakke ring daarbovenop. 7. Neem de kogelstift met de punt naar beneden gericht en sla de ring dicht. Doe dit wel vlak, anders raakt de zeilring beschadigd. Extra tips. Omdat er vaak hevige krachten op de zeilringen worden uitgeoefend, raden wij aan om het zeildoek of tendoek te verstevigen met extra band, zodat de zeilring voldoende houvast heeft. Esvo heeft dit versterkingsband uit PVC-bisoniel of vrachtwagenzeil verkrijgbaar in onze webshop op www.esvocampingshop.com. Voor alle zeilringen en zeilogen in diverse uitvoeringen en maten bent u uiteraard van harte welkom. Wij zijn trouwens Europees marktleider in zowel tentdoek als zeildoek. Outletverkoop met alleen de hoogste kwaliteit tegen de laagste prijzen. Vergelijk gerust.